De kinderen van de Montessori school konden dinsdag hun opdrachten buiten in het zonnetje maken. In samenwerking met het IVN organiseerde de school de jaarlijkse buitenlesdag. Waarom doet de Montessori school mee aan de buitenlesdag? Omdat wij het wel echt heel belangrijk vinden dat kinderen gewoon buiten kunnen bewegen, frisse lucht opsnuiven, maar ook observeren van wat is er nu allemaal buiten te zien, hoe kun je dat in de lessen betrekken. En het is ook wel in het Montessori-onderwijs iets wat heel vaak bij ons terugkomt, dat we samen naar buiten gaan of de buitenwereld eigenlijk proberen in de school te krijgen en daar lesjes over geven. Buiten doen we verhaal schrijven over wat uitzicht en over wat we ruikt en horen, want ons thema is flora en fauna. En waar gaat jouw verhaaltje over? Over de geluid, de vogeltjes die zingen en over de houten zaagstoeltjes bij de speelplekjes. We waren als eerste Snap je taal aan het doen. En wat voor opdracht kreeg je daarbij? Dan moesten we alles leren weer over de dierentuin. We waren gedichten aan het schrijven, wat je om je heen ziet en alles. En dan kon er een gedicht over schrijven. En hoe is de buitenlesdag dan anders dan de lessen die jullie normaal buiten geven? Ja, die is eigenlijk niet heel veel anders. Wij proberen toch eigenlijk wel kinderen regelmatig buiten te laten werken. Kinderen hebben ook kaartjes bij ons in de klas met ik ben buiten werken. En dan kunnen ze aan de verschillende picknicktafels die hier verspreid zijn rondom de scholen, kunnen ze of samenwerken of alleen. En we gaan ook wel regelmatig naar buiten om een lesjeszin te ontleden, woord benoemen. Het tekenen gebeurt buiten, het lezen als het lekker weer wordt. Dus deze dag is niet heel veel anders voor ons dan andere dagen. En dan hebben jullie nog een thema wat samenhangt met de buitenlesdag. Kun je ons daar meer over vertellen? Ja, dat is het thema flora en fauna. Daar zijn we vorige week mee begonnen. De onderbouw- en de middenbouwgroepen zijn ervoor bijvoorbeeld naar Zoepark Overloon geweest. Dus dan gaan wij naar de buitenwereld toe. Daar hebben ze een rondleiding gehad. En dit kosmische thema loopt eigenlijk door de hele school gedurende 6, 7 weken. En daar horen allerlei verschillende activiteiten bij die wij of zelf bedenken of wij laten de activiteiten hier naar school komen. Wat vind je zo leuk aan het les buiten krijgen? Dat het zonnetje schijnt en dat het eigenlijk gewoon allemaal frisse lucht is. Zou je dat vaker willen, zo'n buitenlesdag? Ja, veel vaker met zo'n weer. Dus de kinderen kunnen wel genieten vandaag met het mooie weer. Ja, heerlijk. Dat doen ze eigenlijk al weken en wij genieten mee hoor.